Henk, toch? Hey. Au. Ja, Henk. Maar we zijn op de Madderprinses. Ja. En jullie zijn al een paar dagen lekker met deze boot weg, hè? Dat klopt, ja. En morgen ook naar Te Hoorne. Ook nog. Morgen wel weer, ja. Maar dan moet je dan niet vroeger weg. Dat zit er dik in, ja. Ja, Maar een beetje tevreden over de laatste dagen? ja, hoor. Elke keer volle bak? Ja, dat kan wel een beetje meer, maar... Ja, doe maar oproep. Jullie kunnen allemaal nog mee. Ja, dat kan ik wel zeggen, maar nou, ik zit op een bepaalde boten vol. Oké. Ja, kijk, er is nu nog genoeg ruimte. Henkie! Maar ze zitten allemaal buiten. Ze zitten allemaal buiten. Maar ja, de scooters zijn weer even die kant op, dus ik dacht, ik ga even naar beneden. Oké. Maar zal jullie straks nog even in actie filmen. Dat is goed. Goed? Prima. Maar in ieder geval hartstikke bedankt dat ik mee mocht. Nou, graag gedaan. Top. Bedankt.